In 1975, in de vorige eeuw, hebben 2 industriële bedrijven in de Eems-Delta, het noordoosten van de provincie Groningen, elkaar gevonden in een vereniging. Want samen kom je verder. Geleidelijk sloten meer ondernemingen zich aan, zodat er een palet ontstond van bedrijven die producten, processen en diensten leveren aan de hele wereld. Inmiddels zijn de samenwerkende bedrijven Eems-Delta, SBE, met meer dan 100 bedrijven. En meer verenigd dan ooit. Als makers van Nederland willen wij maken wat men dagelijks van ons verlangt, maar dat willen we op zo'n manier doen dat we een mooie toekomst maken. Wij geloven dat we dat alleen kunnen bereiken door samen te werken als Eems-Delta-bedrijven. Maar vooral door dat ook te doen samen met inwoners, de bestuurders en natuurlijk de gebruikers van Nederland. Want er gaat geen dag voorbij of u gebruikt wel iets dat in de Eems-Delta is gemaakt. Wij weten dat er nog veel te verbeteren valt, ook bij ons. Daarom hebben we als SBE een gezamenlijke agenda gemaakt waarin we de weg hebben uitgezet om zo snel mogelijk volledig duurzaam te worden. En we gaan snel. Want de industrie in de Eems-Delta stoot inmiddels 46% minder CO2 uit. En daarmee voldoen we nu al bijna aan de doelstellingen voor 2030 van Parijs. Maar onze ambities gaan veel verder. En dat laten we zien met onze duurzame initiatieven. Kijk bijvoorbeeld eens naar de warmte die we in al onze huizen en gebouwen nodig hebben. Kunnen we daarvoor niet de restwarmte van een paar grote bedrijven gebruiken? Jazeker, en in de Eemshaven zijn we daar ook al mee bezig. Als industrie in het Eems-Delta-gebied hebben we meer dan voldoende duurzame restwarmte voor de hele provincie Groningen. GasUnie rekent en tekent al hoe we deze restwarmte kunnen gaan transporteren. Waar wachten we nog op? Goeie vraag. Wij zijn er klaar voor. Het kan ook uit, maar het is nu belangrijk dat er gemeenschap voor is. De scheepvaart is een grote sector in de Eems-Delta. Een schip verbruikt veel brandstof. Dus als we schepen kunnen vergroenen, dan gaan we grote stappen maken. Minder CO2-uitstoot en minder andere schadelijke stoffen. Wij ontwikkelen nieuwe schepen op groene brandstof, bijvoorbeeld biomethanol. Op het chemiepark in Delfzijl kan BioMCN deze nieuwe brandstof maken vanuit CO2 en waterstof. Wij gebruiken dus CO2 als een grondstof. En kunnen we dit al op grote schaal inzetten? Dat kan, als de overheid ons ondersteunt. Wij op grote schaal waterstof kunnen produceren. En CO2 kan worden afgevangen bij de energiecentrales, dan gaat het lukken. Zie je hoe we allemaal moeten samenwerken om dit te bereiken? Samenwerken. Hoe doe je dat? En met wie allemaal? SBE doet dat met universiteiten, met hogescholen, met het MBO en andere scholen in de regio voor onderzoek. En om straks voldoende goed opgeleide medewerkers te hebben. We werken met overheden, ook met bewoners en met natuur- en milieuorganisaties. De toekomst van ons allemaal is dat we toewerken naar een volledig circulaire industrie die produceert in balans met onze omgeving. En chemie is daarvoor de sleutel. Zodat we bijvoorbeeld uit plantaardig restmateriaal producten kunnen maken. In Delfzijl ontwikkelen wij de technologie om plastic verpakkingsmateriaal, zoals flesjes, uit planten te maken. Een mooi voorbeeld van een dagelijks product dat groen is. Als dat nou eens op grote schaal te verkrijgen is. Ja, en zover zijn we al bijna bij Avantium. In 2023 zal de eerste commerciële fabriek ter wereld worden geopend, waarmee we uit planten het plastic verpakkingsmateriaal PEF kunnen maken. Hoe kunnen we deze beweging versnellen? Nou, dan zou het helpen als consumenten keuzes zouden maken voor groene producten. Want zonder jullie kunnen wij het niet. Samenwerkende bedrijven Eems-Delta, SBE, komt met initiatieven voor de toekomst. En zullen we dan met elkaar optrekken, zodat we gezamenlijk die kant op gaan? CO2-neutraal in 2050 en een schonere wereld. Te beginnen in de Eems-Delta.